Shut up and sit down. Beste kijkers, het is zondag 4 september en de straten in Eelde zijn leeg en verlaten. Toch in het sportpark bij Hasselo is het een drukte van je welste. We gaan kijken wat hij dan te doen is. Ja, we zijn vandaag weer voor de derde editie van het toptoernooi. Onder 12 toptoernooi bij Hasselo. Dus ja, super dat we vandaag weer hier mogen zijn. Ja. Nu is het voor de derde keer dat je het organiseert. Heb je allemaal dezelfde dingen georganiseerd of is het toch al wat veranderd? We hebben eigenlijk precies dezelfde dingen georganiseerd. Hè. Dus het toernooi is continu om en om van de wedstrijden. Dus de wachttijden zijn enorm kort. We hebben nog steeds dus een penaltybokaal. We op het einde een penaltywinner kump, een speler van het toernooi, een keeper van het toernooi. Maar de grootste verandering is eigenlijk het aantal teams. We zijn van 9 teams naar 20 teams. We hebben nu de beschikking over 3 velden. We hebben Volendam hier, we hebben Heerenveen hier, De Graafschap, allemaal teams. En NAC Breda, die normaal nog niet hier zijn geweest. Ja, met name Volendam en Heerenveen zijn we toch wel een beetje trots op. Dat ze zelfs helemaal uit het noorden van het land naar Elslo komen, helemaal in het zuiden van het land. Dus dat is wel chic. Nu bezig de vorige winnaar, PSV. Klopt dat? Dat klopt, dat klopt. En is dat een reden voor? De reden is dat ze de vorige keer eigenlijk het deelnemersveld niet sterk genoeg vongen. Ik denk dat ze zich daar nu in vergist hebben. Want er zijn wel 12 scouts van PSV hier. Dus ja, het teamuitje van PSV hebben ze wel georganiseerd. Ja. Er zijn scouts van Ajax hier. Er zijn mensen uit Duitsland hier, zaakwaarnemers die al jongstens willen oppikken. Ja, dus het toernooi heeft wel aandacht. Dus ik denk dat PSV zich een beetje in de boek heeft gebeten. Nu organiseert ze dat voor de betaalde voetbalorganisaties. Waarom hebben ze het niet in de streek van de amateurs gepakt? Omdat we Hasselo op de kaart willen zetten, hè, in het hele land. We willen de jongens van ons eigen team een ervaring bij die ze nooit meer vergeten. En we hebben entree, hè, dus alle ouders, mensen die komen kijken, betalen entree. Ja, en dat gaat allemaal richting de jeugdafdeling, over Hasselo dan weer een stukje verder kunnen ontwikkelen in de eigen jeugdopleiding. Nu is het toernooi voor U12, onder de 12. Maar die van Hasselo mogen geen ouders in, hè? Ja, die zijn dat is de onder 13. Die zijn één leeftijd, categorie ouder. Als we met de onder 12 van Hasselo weer komen, hij is helemaal niks hier te zoeken. Dus we willen wel weerstand bieden, zodat ook de BVO's er gaat hebben om tegen ons te spelen. De kwaliteit van de trainingen, want de jongens van de betaald voetbalorganisatie zitten toch een stuk weer als Hasselo. Ja. Gaat je daar toch op aanpassen? We proberen de jeugdopleiding continu te verbeteren. We hebben ook een nieuwe hoofd jeugdcoördinator aangetrokken. Dus ja, met de financiële middelen die ze nu in het toptoernooi binnenkrijgen, kent ze de jeugdopleiding van hun eigen club versterken. Waardoor ze uiteindelijk ook een sterkere club krijgen bij Hasselo. Wat is het doel van Hasselo vandaag? Wat wil je bereiken? Heel veel plezier maken. Dat is het allerbelangrijkste. Niet in de verliezerspoel komen. Zo gauw ze op dat veld komen, dan is het eigenlijk al gedaan. Dus als ze de kwartfinale bereiken, en dan kijk ik van alweer hier. Dan is het mooi. Mooi, danken en heel veel succes toe, Inse. Dank je, dank je. Allemaal van harte welkom in Elslo op de Mergelakker. De derde editie van het toptoernooi. Eerste jaar een U12 toernooi. We hebben 20 teams aan de start staan. Daar zijn we super trots op. We hebben nog veel meer vrijwilligers bijna dan spelers. Dus ook jullie alvast hartelijk bedankt. Dan komen ze. Applaus voor onze scheidsrechters. De hele delegatie die alles een goede baan geleiden vandaag. Oké, dan komen we helemaal uit het noorden van het land. Volendam! Welkom mannen, super dat jullie er zijn. En het volgende team, Fortuna uit Sittard. Welkom mannen uit Sittard. Zien we de nieuwe Yilmaz al lopen? Ik weet het niet. Als we de man uit Zetland hebben gehad, dan hebben we de man uit Eindhoven, FC Eindhoven. De mannen van het Jan Lauwers Stadion, moeilijk te kloppen daar. Welkom.
En als we Eindhoven hebben, moet ik even kijken, dan hebben de mannen de superboeren, de Graafschap! Vrienden, zijn ook hartelijk welkom. Rot-Weiß Essen! Aus Deutschland. Willkommen! Freunde, Alania Aachen! Ligt op Rijnab in de buurt. Roda Jussi Kerkraden! Welkom mannen. En nog zo'n club die heel lang heeft moeten rijden vanochtend. SC Heerenveen! We mogen ook niet ontbreken, we hebben er al één gehad uit Eindhoven. Nog, daar komt dit op! Welkom mannen. Avondje nog. Met onze vrienden uit het noorden van de Limburg. VVV Venlo! Dan hebben we natuurlijk de Maastrichtse trots. Dan komen de mannen, kom omhoog. Onze Maastrichtse trots. En we vinden streek. Jazeker. Wordt steeds drukker op het veld. Vorig jaar waren we al lang en breed klaar. Maar dit jaar nog even door. Oké. Onze zuiderburen, onze Belgische vrienden. Kom maar. Waar zijn ze? Sint-Truiden. Ja, Sint-Truiden. Ja. Sint-Truiden. STVV, de eerste editie van ons toernooi hebben ze gewonnen. In de tweede editie waren ze niet aanwezig. En gelukkig zijn ze weer terug. En hopelijk doen jullie weer mee voor de feesten. Welkom, STVV. Welkom, heren. En, uiteraard, kan er één team niet ontbreken. En dan wil ik het allerhoogste applaus voor iedereen. Want deze mannen gaan het vandaag heel erg zwaar krijgen. Dus hebben we er veel zin in. Oslo! Oké. Kijk eens even om je heen, mannen. Kijk eens naar links, kijk eens naar rechts. Er staan een paar genie mannen op te wachten. Iedereen heeft er zin in. Iedereen wil winnen. Ik wil allereerst het allerbelangrijkste jullie heel veel plezier wensen. Hopelijk een prijs. Maar ja, dit is maar voor drie.